Nee, kijk eens. Kijk eens. Kijk eens kijken. Hij is open. Hij is wel open. Ja. Maar zijn kop nog niet, hè? Die andere, nog dan. Hier, zit er helemaal omheen. Dan loop je het ding uit. Komt hij aan. Oh, kijk. Ja. En daar komt de meneer aan. Nee, man. Dat is makkelijk. Ik denk hij gaat helpen. Kijk dan. Oh. Hij gaat water in, hè? Nee, de andere komt er toch bij. Hij gaat in het kijken naar het eten. Oh, hij stuurt hem terug. Gelukkig. Die grote heeft hem teruggestuurd. Ja, nou terug. Nou terug. Terug met uw kop. Ah. Dat was mooi geweest. Het is helemaal in paniek. Tong eruit. De beesten zitten niet. Ze is net naar binnen. Ja. En nu? Ja. Zo ja. De dierenarts was al onderweg. Is het schuin? Oh, dan loopt hij tegen de kant aan. Komt die leeuw aan? Ja, ik krijg zin. Ze staan wel te roepen daar inderdaad. Boing! Kijk hem. Wat? Schok van zijn bom tegen Dan kunnen we hem dichtbij een spuit geven. Omdat ze niet zo slim zijn misschien?